Waarom zijn er hier zoveel mensen? Omdat voor Sinterklaas komt. Oh, komt hij hier aan vandaag? Ja. Ik heb nog even een lang lijstje gemaakt. Maar ik hoop dat ik wel iets krijg. Wat vind je nou het allerleukste aan het Sinterklaasfeest? Dat Sint komt? Pepernoten eten? Ja. Cadeautjes uitpakken? Cadeautjes uitpakken. Hey jongens, we hebben contact met Sinterklaas. Waar bent u op dit moment? Wij varen richting Middelburg en ik kan de Lange Jan al. Al die kinderen die hier staan, die zien er zo zenuwachtig uit. Bent u dat nou ook? Ja, eigenlijk wel. Ik vind het eigenlijk wel een beetje spannend. Ik zie hem natuurlijk maar 1 keer per jaar. Mag ik hem echt officieel ontvangen als de burgemeester van Middelburg. En ik hoop dat ik goed sta in zijn boek. Zie je de stoomboot al? Nee. Nog niks te zien? Welkom in Middelburg. Wauw. En kun je eens vertellen wat we allemaal zien op jouw tekening? Sinterklaas. 2 zwarte pizza. Hallo. Oh, wat een mooi cadeau. Zo, dat zullen wij eens... Ik heb nog gisteren met jou gebeld. Ja, dat weet ik. Dat was leuk, hè? Ja. En wat heb ik gezegd? Weet je dat nog? Gaat dat lukken, Sinterklaas? Nou, het is altijd weer spannend, hè. Je moet altijd kijken, daar komt hij al, hè. Maar opletten, want het gaat in 1 keer hebben, want ik heb geoefend. Ja, u wordt ook een dagje ouder. Natuurlijk, 363, ja. Hè? Ik ga het proberen. Zo. Dat er geheimen stonden in het boek, hè? Maar mogen wij toch niet stiekem kijken in het boek? Geheim. Echt geheim. Heel groot geheim. Jij hebt net je A-diploma gehaald, lees ik hier in het grote boek. En dat is een hele prestatie, omdat je wat kleine probleempjes hebt met je voet. Hè? Maar fantastisch goed. U heeft er al een lange dag op zitten vandaag. Wat gaat u de rest van deze dag nog doen? Zo dadelijk gaan wij iets eten. En dat zal waarschijnlijk gebakken pepernootjes zijn. Of het is misschien wel gekookte marsepein. Maar we moeten iets eten. En als we gegeten hebben, dan gaan we even rusten. En dan gaan we alle kindertjes de schoentjes vullen.